De nieuwbouwwoning is opgeleverd, zoals wij zeggen. En nu zijn wij druk bezig om ons eigen sausje daaraan te geven door onze eigen spullen daarin te bouwen. De bouw van het Wroat Erfgoedcentrum in Lauwerseeg is al een skoft dwaande, maar het einde komt in zicht. Er moeten nog een paar dingen gebeuren, like als het inbouwen van een laboratorium en het inrichten van een zeehondenziekenhuis. Het werk moet een plak worden dat een soort budgetting had. Een doorstart op een hele mooie, nieuwe, moderne manier van wat we natuurlijk al doen. Ook wel gezegd een verbreding van ons verhaal. Voor nu vertellen wij het verhaal van de zeehond in een klein stukje van zijn leefomgeving. Wat wij hier gaan doen is dat die zeehond nog steeds centraal staat en nog steeds goed te zien is. Misschien zelfs wat beter dan in de oude situatie. Maar zeker ook het verhaal van waar verblijft hij in en wat is er allemaal voor nodig om dat gebied voor de toekomst geschikt te houden om van te genieten. Nevens Boshoven wordt het leefgebied van de zeehond bedriegen door zaken like als gasboringen, visserij en toerisme. Het werk wil mensen bewust maken van de invloed die mensen hebben op het leefgebied van de zeehond. Waar het eigenlijk simpelweg op neerkomt is dat het een schitterend gebied is, maar een heel kwetsbaar ecologisch gebied. En dat vraagt iets van de mens, hoe we daarmee omgaan. En dat zul je ook in de experience terug gaan vinden. Aan het einde van die experience wordt er zelfs aan je gevraagd van, goh, zou je een belofte willen doen aan dit gebied en aan jezelf? Hoe je daar voor de toekomst beter mee om zou kunnen gaan. De verwachting is dat alle werkzaamheden in april klaar zijn. 25 april de grote opening, 26 april de openstelling voor het publiek. Dus ik verwacht dat mensen dan gewoon voor de deur staan en ze zijn van harte welkom. En wat zijn jullie verwachtingen? Hoe gaan de mensen hierop reageren? Als ik het een beetje in kan schatten, dan denk ik dat mensen onder de indruk zullen zijn. Dat mensen blij zullen zijn dat ze hier gewoon nog steeds die zeehond terugzien. En wat we tot nu toe aan reacties krijgen, gaat het proces. Dat mensen het een heel mooi initiatief vinden dat we zeg maar de kop uitsteken voor het hele gebied. Van 15 januari is de verhuizing van Pieter Buren naar het werk te volgen in een 16-delige serie die publiceren wordt op het YouTube-kanaal van het Zeehondencentrum.